Jo, weet julle, het is warm. Oké. Ja, het kan met een beetje in elkaar gesels. En aangezien ons moest nou zit samen, al die dingen doen. En nou, als ik een beetje in mijn kamer nou, ja, het is warm. Mijn kamer is in mijn kamer, mensen. En jullie zullen me niet geloven, jullie nog zien. Ik wijs jullie nou die kamer. Dat is nou in één hoek. Daar staat een printer. Die andere is nou ingevat naar rechtmaak, om rechtgemaakt te worden. Dat is nou alles in mijn kamer. Hier slaap ik. Hier werk ik. Hier doe ik alles. Alles wat mal is. Daar is mijn bed. Hier op mijn bed. Hier leen ik voor jou. Hier leen ik jou. Kleren. Hier leen ik voor jou. T-shirt. Dit is even op mijn kamer rechtvat. Handdoek. Jongens, de veerte, alles. Ik moet nu recht maken. Die veerkniszoenetje, zoals een box. Met de wifi. Something in. Die met broeken. T-shirts. Alles hier. Maar gaan nou klaarmaken. Camera zak. Met de camera in. Camera in. Dat is een Panasonic Lumix. Met kipjes. Ik moet nou recht maken. Hier is nog Namibië. Waar ik toen nog 16 dagen was. Dat is een kipje wat ik niet was gekregen. Checkmate. En die ene is de Khoisan kip. Alright, nu is ik nog verder gaan. Ik ga een beetje later gaan. Ik moet later gaan, dan kan je zien. Dat is een ander gedeelte van die kamer. Ik sta nu 10 camera, maar ik ga nu gewoon oor kanaal toe. Daar is nog een stoel wat ik s'avonds gebruik. En hier is nog een beker water. Ik gebruik die water s'avonds, denk ik. Hier is nog een kopje. Warm. Nee, is te warm. Ik kan drinken, ik ga mijn mond branden. En hier is nog ander. Dat gebruik ik als ik nu werk. Pen en papier, dit maak, wat gemaakt. Hier komt nog weer het pak met mensen, die plek is. Ik heb te veel goed in die kamer. Hoppeloos te veel goed.